Ja, MSI was weer leuk bezig met videokaarten. Ja, geen nieuwe chips, dus dan ga je maar bedenken van wanneer komen van de bestaande chips nieuwe versies. Nou, GTX 480, dat is natuurlijk de kaart waar we nu eigenlijk allemaal leuke koelers op willen. MSI komt met de Twin Frozen 2, iets aangepast, wat meer heatpipes, maar op zich kennen we dat ding wel. Ja. Zotac werkt samen met Zalman. Nou ja, dat zal natuurlijk ook weer extra koeling geven. Ja, Zalman beweert een stuk beter. En EVGA gebruikt min of meer dezelfde koeler, maar beweert dat als je aan de achterkant dit bracket zet met grotere gaten, en hier en ook nog wat andere gaten, dat die 5 graden koeler is. En dat zit dan op hun superclocked versie. Klinkt heel interessant om een keer te testen. Ja, het is bijna te mooi om aan te zijn. Ja, en dan dit systeem. Ja, de GUS. Ik krijg een Gravis Ultrasound, krijg je iedere keer het idee van die oude geluidskaart uit veel te lang geleden. Ja, volgens mij loop je iets te lang mee in deze markt. Maar ik ben er zelfs alweer vergeten wat voor staat. Maar het is in ieder geval een extern kastje. Ja. En daar stop je dan een losse videokaart in, tot 90 watt bij dit ding. En dan kun je hem via een expresskaart op je notebook aansluiten. Ja, jammer genoeg hebben heel veel notebooks tegenwoordig geen expresskaart aansluiting meer. Maar ja, als je er wel een hebt, dan is dit wel heel interessant. Hou er wel rekening mee dat expresskaart 3.4, dat is ongeveer vergelijkbaar met PCI Express Mal 1. Ja, dan zegt MSI dat het bij, ik bedoel, 90 watt is, het zijn midrange kaarten, dat maximaal 20-30% van je prestatie kan uitmaken. Het is in ieder geval leuk om gewoon een bestaande laptop even te upgraden met wat snellere 3D. Ja, en we hadden het net al over de voedingen van EVGA, maar er kwam nog een ander merk bij. Ja, er zijn zoveel voedingsfabrikanten, dus ieder jaar denk je van, het mogen er wel eens een paar afvallen, maar vermoedelijk is dit nog een van de weinige productgroepen waar nog daadwerkelijk geld mee valt te verdienen, want er komen alleen maar merken bij. Nou ja, nu Adata. Ja, bekend van de geheugenmodules. Nou, ze beginnen ook met voeding en ze hadden wel weer een paar andere merken. Nou, allemaal hartstikke leuk. Hier hebben we onze vrienden van Thortech, ja, oftewel Gaal. De andere geheugenfabrikant die er eigenlijk al in op zeebit aangaf om mee te beginnen. We gaan wel iets unieks doen, dat moet je ze nageven. Als je dan toch als duizendste merk voedingen gaat doen, bedenk dan wat leuks. En dat is zeg maar zo'n 5,25-inch displaytje waarop je exact kunt zien wat de voltages zijn op al je rails. Maar ook het huidige verbruik en de huidige efficiëntie. Hoe nauwkeurig dat gemeten wordt, dat zou ik niet kunnen zeggen. Maar ze hebben weer in dit geval tijdens de demo dat de voeding nu 90,4% efficiënt werkt. Nou, op zich leuk om te weten. Nou, efficiënter kan het ook nog steeds volgens Enemax. Ja, de trend van deze beurs op voedingsgebied was dat iedereen heeft 80 plus gold. Dus dat betekent in Europa minimaal 88% efficiënt over eigenlijk van 20% tot 100% lood. In Amerika betekent het minimaal 87%. Prijsverschillen waren vorig jaar veel te groot en nu heeft iedereen het. En dan zegt Enemax, ja, we moeten een stapje verder. Dus deze voedingen die moeten 80 plus platinum gaan worden. Dat is echt een standaard die nog in de maak is. En dat betekent dat ze echt meer dan 90% efficiënt zijn. Maar wanneer ze op de markt gaan komen, tegen welke prijzen, hou me te goede, dat kon ze niet vertellen. Ja, en Coolock Master gaat weer eens de aanval op Skite aan. Ja, Hyper B6. Ja, we hebben het al zo vaak gehad over Skite Mugen 2 koelers. We kunnen er nu nog 5 minuten over gaan praten. Maar ik begin zelf op punt te komen, I believe it when I see it. Ja. Dit is in ieder geval een koeler die lekker hetzelfde moet doen als die Mugen 2. Ze zeggen, we hebben deze geoptimaliseerd voor fans op lage snelheid. Want dat is eigenlijk het groot pluspunt. Gewoon goede koeling, terwijl dat ding niet te horen is. En dan zou die Hyper B6 ook het geval moeten zijn. Dus nou, we gaan het binnenkort wel een keer zien, denk ik. Af. Ja, en Noctua, je hebt ook weer een hele range koelers. Nou, te veel om nu allemaal een hardware TV op te noemen. Dit is een leuke, de C14. Dat is zeg maar lekker plat. Zo'n platte, inderdaad. Dus dan hoef je niet zo'n onwijs grote behuizingen te hebben. Ze hebben ook dat je aan alle kanten de koelers erop kunt plakken. Dus wil je hem zo dun mogelijk alleen aan de onderkant. Zoveel mogelijk koeling aan de boven- en de onderkant. Allemaal. Ik ben er alle kanten mee op. En dan SSD's. Dat was eigenlijk niet zo heel veel nieuws. Want er zijn geen nieuwe controllers. En iedereen heeft SandForce, maar dat hadden ze op zich. En iedereen maakt ze inmiddels al. Ja, of koopt ze in, of plakt er stickertjes op. We weten allemaal hoe het werkt. PhotoFast liet als enige een beetje een leuke blik in de keuken. En die hadden eigenlijk van alle controllers een beetje de line-up neergezet. Uiteraard zijn dit allemaal gewoon bakjes met een naam erop en verder rest niks. Maar wat daar bijvoorbeeld leuk was, is dat we in juli al, althans volgens hun, zeg maar een IndieLinks controller op Serata 600 krijgen. Alleen dat is eigenlijk stiekem een Marvel controller, waar IndieLinks de firmware voor heeft gemaakt. En dat is de controller ook van die Crucial C300. En dan iets later komt IndieLinks met, maar dat ja, iets later, eind van het jaar of begin volgend jaar, met een eigen CLATA 600 controller. En ze liet ook wel zien dat na SandForce, dat die ermee bezig waren en G-Micron, noem ze allemaal op. Maar dat is allemaal een beetje of het laatste kwartaal of begin 2011. Dus ja, het is een open deur eigenlijk om te zeggen dat ze ermee bezig zijn. Maar het is in ieder geval leuk om daar iets meer bewijs van te hebben. Ja, en OCZ die was ook nog steeds lekker bezig. Ja, die zijn zich echt nu in het focus op SSD's. Hier wil ik al bijna alle andere productgroepen op geheugenmodules na hebben ze eruit gegooid. SSD's is echt hun focus. En hun komen met een PCI Express 1 kaart met eigenlijk ja, een dual SandForce kaart. De twee SandForce SF1200 chips op dit ding.
Dus het is eigenlijk een soort twee Vertex 2's in RAID op 1K. Dus hiermee zou je echt ook gewoon snelheden tot boven de 500 megabyte per seconde moeten kunnen halen. En niet zo heel veel duurder dan een normale Vertex 2. Dus en dit... heb je eens een keer een nuttige toepassing voor je PCX? Ja, eindelijk zou je bijna zeggen. Dus dat is wat van een leuk ding. Nou, dan nog een paar leuke kastjes. Silverstone liet wat leuk zien. Links de Temjin 11 alweer. Daar hebben we al aardig wat van gehad. Een kast met moederbord 90 graden gedraaid. Onderin van die, ja, ze noemen dat die Air Penetrator Fans. Klinkt heel hip, maar dat zijn speciaal soort case fans die ze hebben bedacht waarbij de lucht eigenlijk alleen maar echt naar boven gaat en niet meer kan uitwaaieren, waardoor je betere koeling hebt. Leuk van die kast aan de achterkant kun je drie SSD's plaatsen, dus dan hebben ze eindelijk eens een kast waar dat over naast gedacht. Wel erg duur, want helemaal aluminium, iets goedkoper, de Raven 3, met ook heel veel leuke features, ook weer gedraaid moederbord. Nou, het is allemaal in het nieuwsbericht dat we erover hebben geschreven terug te lezen, maar dit zijn wel twee kasten om rekening mee te houden. Ja, en onze vrienden van MSI, die gaan nu ook weer systemen maken. Ja, en Asus heeft het weer beloofd, dat doen ze eigenlijk al jaren, dus misschien dat deze echt een keer gaat gebeuren, complete gamesystemen. Ja, waarom ook niet, ze maken videokaarten, ze maken moederborden, nou, als je het in een kastje kunt schroeven, dan kun je dat systeem verkopen. Ja, gek genoeg heb je eigenlijk ook onze vrienden van Gigabyte, die zouden dat ook kunnen doen. Ja, sterker nog, een paar jaar geleden konden die bijna op de harde schijf en de processor na, konden die een compleet systeem maken, want die maakten toen nog DVD-branders en noem het allemaal op. Maar Gigabyte is een beetje een gek bedrijf, want dat bestaat uit, weet ik niet hoeveel business units die liever niet met elkaar communiceren. Maar MSI en Asus die willen het gaan proberen. MSI werkt samen met Thermaltake voor de kasten. Dus we kennen de level 10, die kast. Nou, dat komt dan het meest high-end ding. En daar komen ook wat goedkopere. En Asus die hadden nog wat van die Vento-kasten liggen. Die volgens mij nooit heel erg goed verkocht hebben. Dus die gaan ze nu gebruiken voor game-PC's. Met alles erom en eraan. Nee, Core i7, 89X, 5870 kaart. In het kader van de level 10. Dan laat ik graag het sleutel aan MSI over. Ja, dan het is wel makkelijk als iemand anders hem... voor je bouwt. Ja, en hier ook nog een heel nuttig product, de stofzuiger van MSI. Ja, het is een beetje de afsluiter. Je zag op de computer dat heel veel bedrijven andersoortige producten gaan maken. Ik voornamelijk dat ze misschien toch vanwege crisis en lagere marge iets hebben van wij willen op meerdere paarden gaan wedden. Dus die gaat voedingen maken, die gaat dit doen, die gaat dat doen. En MSI heeft nu een bedrijfstak die gaat automatische stofzuigers maken. En of we die ooit gaan testen bij HardwareInfo, ja, dat moeten we nog maar eens gaan bekijken. Dit was de Computex 2010 special. Volgende week vrijdag zijn we er weer. Tot dan.